Om de vergoedings voor de tafersjochhouders in de zorg om banden te lezen, binnenkrijgt landelijke tarieven aanpraat. Leden krijgen een vergoeding van 10.000 euro, de voorzitter krijgt 5.000 euro meer. Uit onderzoek blijkt nou dat 1 op de 4 tafersjochhouders duizenden euro's meer verdient als het landelijk normtarief. Bestuursvoorzitter Wander Blauw van Noorderbreedte had er geen moeite mee. Er moet natuurlijk iemand toetsen of wij ons werk wel goed doen. In het bedrijfsleven is dat een raad van commissarissen en in de zorg heet dat dan een raad van toezicht. Die komen een 6-tal keren met z'n allen bij elkaar. Daarnaast zijn er allerlei commissies, hebben ze contacten met de ondernemingsraad, cliëntenraad, bestuur, medische staf. Ik denk dat zij er zo'n 20, 25 dagen per jaar aan besteden. En daar krijgen ze dan 10.000 euro per jaar voor, de voorzitter zelfs 15.000 euro per jaar. Is dat net boeten alle proporties? Eerlijk gezegd vind ik het eerder aan de magere kant, gegeven de tijdsbesteding die past bij de verantwoordelijkheid die tegenwoordig zo'n toezichthouder heeft. En wij willen hele goede toezichthouders, die kunnen kiezen uit een aantal commissariaten. En dan moet je toch ook in de orde grootte van meer dan we nu betalen denken, om goede mensen daarvoor te krijgen.